Frits, je bent hier op Bonaire. Je bent met een initiatief begonnen, maar voordat we met die initiatief begonnen, wat doet Frits op Bonaire? Frits is 2 maanden op Bonaire. Ik ben verloskundige en ik ben 2 maanden hier om in te vallen voor de verloskundigen, zodat zij hier op vakantie kunnen. En ik heb wat ervaring op Bonaire, omdat ik vorig jaar 4 maanden hier ook geweest ben. Frits, je hebt een project, laten we zeggen een videoclipproject. Vertel ons meer over deze videoclipproject. Ja, vorig jaar heb ik gewoon een privé filmpje gemaakt over Bonaire, over de natuur en over hoe het hier is ongeveer. En omdat ik graag film op amateurniveau. Sorry, het gaat even. Omdat ik graag film op amateurniveau vind ik het leuk om nog een keer te filmen. Maar ik dacht, ja, ga ik eigenlijk hetzelfde doen als vorig jaar. En toen leek het me leuk om echt de mensen van Bonaire te filmen. Maar hoe doe je dat? Gaan ze dan praten? Dat wordt misschien langdradig, dat weet ik ook niet. Toen zag ik een videoclip van Justin Timberlake op televisie, waarin allemaal mensen individueel dansen. En toen dacht ik, nou, het had zo op Bonaire opgenomen kunnen worden. Het is een Amerikaanse clip en Justin Bieber is natuurlijk ook een Amerikaan. Dus het leek me heel erg leuk om zoiets, een soort remake te maken van die clip. Maar dan hier op herkenbare punten, een positief beeld van Bonaire, vrolijke mensen. Maar ook mensen in hun waarde en in hun functie. Je hebt gezegd een remix, komt er Nederlandse woorden, Pakistaanse woorden in het clip of niet? Nou, het is het originele liedje van Justin Timberlake. Dus dat geeft een bepaalde sfeer en een bepaalde vrolijkheid. En ondertussen zie je mensen uit Bonaire dansen in de clip. Ik zie heel veel kinderen. Wat gaat gebeuren hier? Los van ons project is er een project van de kinderen van de naschoolse opvang. En van de kinderen van Mariadal die een soort zomerbijeenkomsten hebben. En die hebben dansen ingestudeerd en die gaan vanavond optreden. Eén van de dansen is het liedje waar wij de videoclip van maken. En we hebben de choreografe daarvan, dat is Eliane, die hebben bereid gevonden om met ons, zeg maar, de mensen in de clip, een dansje in te studeren. En dan gaan we, voordat de kinderen gaan optreden, wilden we graag een opname maken van en de kinderen en de mensen uit de clip hier op het Koningin Wilhelminaplein. Mijn laatste vraag. Waarom doet u dit voor Bonaire? Omdat ik het leuk vind. Dat is het eigenlijk. Naar zo? Of Bonaire zelf het leuk vindt. Dat hoop ik. Vindt u Bonaire ook leuk? Wat denkt u? Ja. Ik ben heel enthousiast en ik ben hier nu voor de 2e keer. Maar omdat ik hier steeds een wat langere periode, een paar maanden mag zijn. In plaats van dat je als toerist hier 2 weken komt. Heb je toch meer het gevoel dat je een beetje wat mensen leert kennen. Je komt bij mensen thuis. En je komt niet alleen maar in een café, restaurant. Maar je komt echt bij mensen thuis. Op verschillende plekken in Rincon, in Kralendijk. En ik vind het geweldig. En alles onder de zon natuurlijk. Dat kennen wij in Nederland niet. Dat het altijd mooi weer is. Daarom, ik ben niet alleen maar op de zon verliefd, ik ben vooral een beetje op de sfeer en op de mensen van Bonaire verliefd. Ja.